Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Hair Science Institute. Het is eigenlijk best snel gegaan met het Hair Science Instituut dat nu 10 jaar bestaat. En duizenden behandelingen heeft uitgevoerd. En op medisch terrein ook echt erkenning krijgt. Ze worden bijvoorbeeld uitgenodigd om te komen praten op grote internationale congressen van dermatologen. En ze breiden uit. Ze is in Nederland begonnen, in Maastricht nu, in Amsterdam, maar gaat nu naar Europese landen, naar Azië en nog veel meer. Een enorme erkenning van de waarde en de kwaliteit van de behandelingen die ze hier geven tegen kaalheid. En met een van de buitenlandse patiënten maken we in deze aflevering nader kennis. We gaan naar Maastricht, waar het hoofdkantoor van Hair Science Institute is gevestigd. Charles spreekt daar met Koen Go, het brein achter haarstamceltransplantatie. Hij weet als geen ander hoe deze techniek en de klinieken zich de afgelopen jaren ontwikkeld hebben. Koen, jullie bestaan nu 10 jaar. Neem ons eens mee naar die allereerste periode, hoe dat toen ging. Nou ja, we hadden dus natuurlijk een vraagstuk of het mogelijk was om haren te vermenigvuldigen. En dan moest je natuurlijk wel weten... Transplanteren lukte wel, verplaatsen, maar vermeerderen. Vermeerderen, dat was dus eigenlijk de grote uitdaging. En dat betekent dus eigenlijk, hoe maak je van 1 haar 2 haren? Moest je wel weten, waardoor komt haargroei? Waardoor valt haar uit? En wat we hebben gezien in de onderzoeken is de locatie van de stamcellen. Die waren natuurlijk heel belangrijk. Want die stamcellen die zijn verantwoordelijk voor haargroei. Als je weet waar ze zitten, weet je ook waarom ze groeien. En hoe je ze kan gebruiken om haargroei te bewerkstelligen. Dat was 1. Ten tweede was het natuurlijk de vraagstuk, heb je alle stamcellen nodig? Nou, dat hebben we ook onderzocht. En dat bleek dus dat je niet alle stamcellen nodig hebt. Dus wat hebben we nou gedaan? We hebben een klein stukje van het haarwortelzakje weggehaald met voldoende stamcellen om elders haargroei te bewerkstelligen. Dat stoppen we dan in een bepaalde vloeistof, dat noemen wij dan de pokon. Maar dat geeft dus die stamcellen een boost. Die zetten we elders neer en dat groeit weer tot nieuw haar. En omdat we een groot deel van het haarwortelzakje achterlaten, groeit dat ook weer tot nieuw haar. Dus maak je eigenlijk van 1 haar 2 haren, van 2 haren 4 haren. Hiep hiep hoera, we hebben het. Ei van Columbus, we kunnen haren vermenigvuldigen. Oké, Koen, dan heb je dat idee en dat werkt in het laboratorium, maar dan moet je het nog naar de markt toe brengen. Je hebt toen ook heel veel mensen geholpen, bijvoorbeeld van de Volendambrand. Maar dan ontstaat er wel, zeg maar, naast het wetenschappelijk deel wat jullie gedaan hebben, wat jij geleid hebt, ontstaat de commerciële operatie. Ja. Hoe begon dat? Nou ja, we begonnen natuurlijk met wat je zei ook, de kinderen van Volendam. En toen dachten mensen die met hun te maken hebben, goh, als het op brandwonden werkt, dan werkt het ook op gewoon weefsel. Dus dan gewoon kale mensen. Precies. Maar dan kreeg je een beetje de overslag op medische indicatie naar cosmetische indicatie. Dat waren gewoon gezonde mensen. Een voorbeeld was de kapper van een van de mensen van Volendam. Van, goh, ik begin ook kaal te worden. Goh, belletje gepleegd van ja, kan dat ook bij mij? Ja, natuurlijk. Alleen maar we zaten met dat beperkt aantal grafts die je per dag kon verplaatsen. En dan kon je kleine reconstructies aan mensen die eerder behandeling hebben gehad en zulke dingen kon je dan doen. 300, 400 grafts per dag. Maar dat was dus eigenlijk, dan deed je een behandeling in 2 dagen. Ene dag 300, 400, tweede dag 200, 400. En zo begonnen wij in principe. Omdat deze techniek zo verfijnd is en haarvermeerdering mogelijk maakt, wordt dit in de medische wereld erg serieus genomen. EDV staat voor de European Academy of Dermatology and Venereology. Dat betekent in goed Nederlands huid- en geslachtsziekten. Alle Europese dermatologen komen hier bijeen en wisselen met elkaar de nieuwste ontwikkelingen in de dermatologie uit. Aangezien ik gespecialiseerd ben op het gebied van de haren en haartransplantatie, hebben ze mij gevraagd om een sessie te organiseren en te verzorgen op het gebied van de haartransplantatie. Wij zijn gelukkig door het bedrijf zijn wij in staat gesteld om met alle artsen het congres van begin tot het eind te mogen bezoeken. En we hebben uit het enorme aanbod aan lezingen hebben we dingetjes tussenuit geplukt die voor ons interessant zijn.
En het is absoluut heel leerzaam. Thank you very much for this opportunity and invitation to tell you something about the new things and the highlights of hair restoration on this congress, the EADV, which is I think now the biggest congress on dermatology in the world. Er zijn meer dan 800 sprekers op dit congres, dus dat wil al zeggen dat het een heel groot congres is. Koen heeft een internationale reputatie opgebouwd op het gebied van haarrestauratie. En als zodanig is hij door het wetenschappelijk comité geselecteerd om hier zijn nieuwste ontwikkelingen te komen vertellen. To know about the differences. Met verven spreekt Koen meerdere malen dermatologen en andere geïnteresseerden uit de medische wereld toe. Aandachtig luisteren zij naar Koen, die uitgebreid uitleg geeft over de methode om haar te vermeerderen. Na afloop wordt Koen overspoeld met vragen over haarstamceltransplantatie. Is not more, is not less. Ja, dit was de eerste keer in Europa waarbij dus de nieuwe techniek van partial longitudinal follicle unit extractie, oftewel haarstamceltransplantatie, voor collega's werd gepresenteerd. Het feit dat zo'n grote vereniging serieus aandacht geeft aan dit soort problemen, wel echt wel een erkenning betekenen. En vooral dat hij uitgenodigd is om hier te mogen spreken als niet-dermatoloog, wil wel zeggen dat de dermatologische wereld hem helemaal serieus neemt. In Maastricht praat Charles met Koen over de verdere ontwikkeling van haarstamceltransplantatie. Kun je ons beschrijven van die 10 jaar wat de belangrijkste medische ontwikkelingen zijn geweest voor jullie? De ontwikkeling bestaat eigenlijk uit 3 delen. Hè? Eén is instrumentarium. Dat is eigenlijk door middel van nieuwe instrumenten en materialen krijg je natuurlijk dan kan je het aantal grafts verhogen. De tweede is natuurlijk de ervaring van de mensen. Je moet je voorstellen, als je iets elke dag doet, dan doe je eerst 300, 400 grafts. Wordt er beter en sneller in. Exact, in 3 uur. En dat doe je nu op sloffen in 1 uur. En de derde is natuurlijk het soort patiënt. Hè. Dus de derde ontwikkeling is bijvoorbeeld wenkbrauwen, moeilijke reconstructies en zo. Dat zijn dus wordt er een deel routine. En dan wordt een deel eigenlijk wat minder routinematig. En dan krijg je ook de ontwikkeling van ziekten. Hè. Dus vroeger kon je haarziekten niet behandelen door middel van deze techniek. Nu kunnen wij dat wel. Omdat dus je in principe ongelimiteerd dus het donorgebied kan gebruiken. We hebben teruggekeken. Ga even vooruitkijken. Over 10 jaar, waar zijn jullie dan als bedrijf? Ik denk dat dus eigenlijk de techniek zich verder ontwikkelt. Dan kan je misschien van 1 haar niet 2 haren maken, misschien van 1 haar 10 haren. Dat is dus eigenlijk... Is dat dromen of is dat mogelijk realiteit? Nee, dat is niet dromen. Maar het is wel zo dat je zegt dat wel moet kunnen. Veel mensen denken van, goh, dat moet toch kunnen? Ja, het kan ook. We hebben ook bewezen dat het kan. Maar je moet het wel onder controle zien te krijgen. Want op het moment dat je niet kan controleren van, goh, als ik nou dat kleine stukje huid terugplaats en de ene keer komt er 2 haren uit, de andere keer komt er 10 haren uit, de andere keer komt er 5 haren uit en ik weet mijn god niet hoeveel er zijn, dan heb je een probleem. Je moet dus eigenlijk het onder controle. Ik ben meer tevreden als dus eigenlijk je van tevoren kan weten, als ik nou 1 klein haartje gebruik en dan kan ik er 5 van, dan weet dat elke keer 5 haartjes kan laten groeien. Dan ben ik meer tevreden dan dat ik de ene keer 7 en de andere keer 12, de andere keer 10. En dat je dat niet controleren, je weet wat er komt. Controleren. Ja, anders kan je niet al het aanbieden als reguliere behandeling. Ga voor meer informatie naar rtl.nl/newbeautylooks. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Hair Science Institute. Voor veel mannen is kaalheid een pijnlijk onderwerp. Voor Gerard Joling niet. Met Charles praat hij over haartransplantaties die hij in het verleden elders heeft ondergaan. Was het ook zo dat je persoonlijk dat je er last van had? Dat je denkt van, ik zie er gewoon minder goed uit. Of ik word sneller oud. Even los van je artiestenbestaan, zeg maar. Nou, het was toen nog wel te camoufleren, makkelijk, zeg maar. Maar ik vond het wel heel vervelend. Ik dacht er vaak over na. Ik dacht, gadverdarrie, ik wil dat helemaal niet. Want je bent ook wel op uiterlijk natuurlijk. Tuurlijk, best wel. Ik ben best ijdel. En ik had een kop met haar vroeger. Dat was niet normaal.
Dat moest altijd Dat is een uitgedrukt grote worden. beef, hè? Ja. Ja, ik hoefde alleen maar mijn hand zo te doen en dan viel het helemaal zo in lagen. Nou, die tijd is goed geweest. Maar ik denk, ja, we moeten toch redden wat er te redden valt. En dat is goed gelukt. Ja. De grap is dat mijn management mee was. En die zei, nou, we moeten het doen en eigenlijk ook heel snel. Dus niet te lang over nadenken. Normaal moet je toch altijd inschrijven. Even nadenken, doe ik het wel, doe ik het niet. Je bespreekt het thuis of met wie dan ook. En dat ging eigenlijk heel vlotjes. Dus ja, het is best een lange lig. Want je ligt eerst natuurlijk op je buik. Weggehaald. Omdat natuurlijk al die dingetjes weggehaald moeten worden en dan later weer erin. Maar het waren enorme aardige mensen. Vond ik ook al zo prettig dat iedereen zo vriendelijk was. En tussendoor, als je naar het toilet wil, prima. Wil je een broodje, prima. Wil je een kopje koffie, prima. En woem, verder. En er zijn natuurlijk enorme, nou, om het zo maar te zeggen, de hulpkrachten die er enorm snel in zijn. En daar zit ook wel verschil tussen. Plus onze eigen dokter Koen natuurlijk, hè, die dan... Koen Go. Ja, die het natuurlijk fantastisch doet. Dus nee, ik heb geen pijn gehad. Ik moet geen pijn meer hebben. Wat jullie doen, doen jullie maar. Maar nou, ik heb niet eens de verdovingsprikken gevoeld. Maar wat bij jou opvalt, Gerard, jij bent er altijd ontzettend open over geweest. Over je kaalheid en over de behandeling die je hebt ondergaan om het weg te werken. Ik ging gelijk de volgende dag naar de première met Hans Ja. Klok, kan ik me herinneren. Ja, dat Want ik stond denk, ik alle moet er ook kanten. vanaf. Ik denk niet dat ze iets... Wat is er gebeurd of wat heeft hij? Ik dacht, er vanaf. En dat was prima, iedereen vond het prachtig. En plus dat iedereen, gek genoeg, vond iedereen het nog heel leukste dat ik kaal was ook. Dat vond ik zelf natuurlijk iets minder. niet de bedoeling. Dat was niet de bedoeling. Maar in ieder geval, nee, ik heb niet een minuut spijt gehad. Ik heb het daarna nog een keer gedaan. Inmiddels heeft Joling meerdere behandelingen bij Hair Science Institute ondergaan en is hij erg te spreken over zijn nieuwe haardos. Net als Joling vinden steeds meer mensen hun weg naar Hair Science Institute, ook in het buitenland. Jullie zijn in oorsprong een Nederlands bedrijf, maar gaan steeds meer de internationale kant op. Vertel eens wat jullie in diverse buitenlanden doen. Ja, we zijn inderdaad, wat je zegt, begonnen in Nederland. Internationaal, dat speelt nu sinds een jaar of 4, zijn we heel actief bezig. Wij zijn nu met een best wel een grote kliniek vertegenwoordigd in Londen. En in 2013, eind 2013, hebben wij een grote kliniek geopend in Jakarta, Indonesië. Andere partnerships die op het programma staan, zeer binnenkort, is Cap d'Antibes Zuid-Frankrijk. Dus de internationale ontwikkeling die wordt langzaam uitgerold. Jullie zijn dus in Azië actief, Jakarta, maar ook op een aantal plekken in Europa. Beschrijf eens bijvoorbeeld die markt in Europa. Wat is daar heel specifiek aan? De Europese markt ligt een beetje voor op andere markten. De wens om, we spreken even over mannen, om haren te willen hebben, is landonafhankelijk, is geloofsonafhankelijk, is alles onafhankelijk. Een bepalende factor heel vaak is natuurlijk, kan ik het mij veroorloven en wil ik het mij veroorloven? Maar de wens van heel veel mannen worldwide om er langer jonger uit te zien, die is er overal. Ik kan me ook voorstellen dat een Aziat heeft ander haar dan wij dat hebben. Als je bijvoorbeeld in Afrika zou beginnen, dan hebben mensen weer kroeshaar. Ja. Heeft dat ook nog gevolgen voor de behandeling? Heel veel. Oké. Want een Aziatische haarlijn is heel anders dan een Europese haarlijn. Binnen Europa hebben we ook verschillende haarlijnen. Een Spaanse haarlijn is bijvoorbeeld een heel ander dan een Engelse haarlijn. Nooit bij stilgestaan. Ja, maar dat is gewoon zo. Omdat het haar ook gewoon heel anders is. En daar moet je wel allemaal rekening mee houden. Als mensen naar het buitenland gaan voor de behandeling. Dat is een Hollandse jongen, die krijgt een Turkse haarlijn. Dat ziet er niet uit. Hair Science Institute heeft al meerdere herstelbehandelingen uitgevoerd omdat cliënten niet tevreden zijn met andere haartransplantaties die zij elders hebben ondergaan. En wij moeten dan weer proberen een Hollandse haarlijn ervan te maken. Dus ja, er zitten heel veel gevaren ook eraan om dus eigenlijk naar het buitenland te gaan om te behandelen. En aan de achterzijde zie je dus eigenlijk heel duidelijk allemaal littekens van de FUE, de Follicle Unit Extractie, waarbij ze de hele haarwortel weghalen. En daardoor is ook dus het donorgebied verminderd. Vandaag zijn we getuigen van een haarstamceltransplantatie bij Hair Science Institute in het WTC in Amsterdam. Kimo Pakala is speciaal voor deze behandeling overgevlogen uit Noorwegen. And let's take a look at your donor area because
you have had a treatment before, which is called the FUE technique in a different clinic. And we can see that there are some tiny little scars left here in the donor area. So they extracted with a bigger needle than we do. And that will leave some tiny little scars. In Nederland en ook in andere landen is meer aanbod als het gaat om hulpmiddelen en behandelingen voor kale mensen. Je kunt hier in Nederland wel eens doen, je kunt naar het buitenland gaan, snoepreisjes naar Istanbul zijn bekend. Waarom moeten mensen voor jullie kiezen en niet voor die soms goedkopere, met veel spectaculaire resultaten omgeven andere aanbieders? Nou, dat is echt niet te vergelijken. De techniek is gewoon heel anders. Bij de andere technieken is het zo dat je altijd littekens krijgt. Dus je krijgt een volle bos met haar. Maar je houdt ook aan de achterzijde gigantisch veel littekens. Omdat ze je aan je achterkant weghalen en voor terugzetten. Ja, we hebben dingen meegemaakt waarbij ze hebben betaald voor een wat mildere vorm van haartransplantatie. Dat de FUE, de follicle unit extractie, waarbij dus de haarwortelzakjes 1 voor 1 worden eruit gehaald. Daar krijg je wel pinpoint littekens van. Maar het is natuurlijk veel netter dan met een stripmethode, waar je je reep huid met haar eruit haalt en je een smiley als litteken overhoudt aan de achterzijde. Voordat de behandeling echt kan beginnen, wordt de huidige haarlijn vastgelegd en het haar kort geschoren. When did you start getting bald? I guess I was around 20. As you know, it's that's early. Right? Yeah, it's quite early. And when you start losing, you don't notice it before it has gotten quite long in the process. So I'm a bit unsure, but I would guess around 20. And you're now? 25. And then you decided to have a treatment in Norway. You're Norwegian, yeah, right? That's correct. I mean, to go to a clinic in Norway. What was that about? It was the FUE technique. I found that... Which is, you mean, taking away hair and just putting it over here, right? Yeah, and it's not the same technique, so they don't preserve the donor area the same way as they do here. So when they take it out, it's gone forever. All right, here we go. Okay. Yeah. And I discovered this technique and saw the possibilities for even more treatments, and the choice was quite easy. How does that feel? I don't feel anything. Okay. For some people it might seem a bit extreme, but for me it's worth it. So. And what made you decide that these people are trustworthy and you're going to lay down on this table in a couple of minutes and they start working on you and you trust them? Why do you trust them? First of all, they are extremely professional all the way, from the telephone to the meetings or everything. And I'm quite convinced over the videos on the websites, and also they have shown me quite detailed go-through of the technique and operations, and many pictures and the end Other patients and other clients. Yeah, and the end results are quite fantastic. So. We hebben hier een patiënt uit Noorwegen. Juist, ja. Wat deze meneer heeft gehad is een follicular unit extraction. Dat betekent dat zij de gehele unit eruit halen. Alle haartjes met daaromheen alle belangrijke haarstamcellen en weefsel. En dus groeit er geen haar terug waar je iets weggehaald hebt? Juist, juist. Zij verplaatsen slechts de haren. En in onze kliniek, in onze techniek, halen we slechts een deel van zo'n unit eruit. Waardoor we een hergroei kunnen garanderen in het donorgebied. Ja, dus waar je weggehaald hebt, komt het nieuwe haar terug? Komt nieuwe dat is het haar bijzondere. Ja. Juist, juist. En dat is juist onderscheidend van onze techniek. En wat bij hem ook zichtbaar is, aan die andere behandeling hou je fikse littekens over. Juist, juist. En dan zien we allemaal kleine witte puntjes. En die zijn verspreid over het gehele donorgebied. Was it painful, the treatment you got in Norway? A bit more painful than this will be, I guess. Okay. I already noticed the difference in the anesthetic. Okay. This was much more comfortable. Dus technisch gezien wordt het een stuk lastiger om deze behandeling uit te voeren. Maar inmiddels hebben we daar zoveel ervaring bij dat we dit zonder problemen ook gewoon gaan uitvoeren. Ik vond het een beetje een hersteloperatie. Een beetje een herstel, inderdaad. Zo kunt u het zien. En dus komen ze ook van buiten Nederland, dat is wel bijzonderheid. Juist, ja. We hebben cliënten vanuit de hele wereld. Oké. Er komen ook veel nu tegenwoordig uit het Midden-Oosten. En ook uit de States, Engeland. Nadat de grafts zijn geoogst, wordt het gedeelte waar ze geplaatst gaan worden gemarkeerd. Bij chemo zal voornamelijk de kruin worden gereconstrueerd. I will just take a close look and see how big the area would be effectively. And you can have a close look. Yeah, I agree. So I try to fill in the gaps as much as possible. Yeah. And we reach a very high amount, in your case 1200.
although your donor area has been damaged, we still managed to get a high amount, 1200, so I'm quite happy with that. Yeah, me too. Okay, great. Als de verdoving volledig is ingewerkt, worden de gaatjes gemaakt waarin de technicians de graft zorgvuldig zullen terugplaatsen. And I'll just start with the procedure now. If anything, just let me know, okay? Yeah. Ga voor meer informatie naar rtl.nl/newbeautylooks. Wat vindt hoogleraar dermatologie, professor Dr. Neumann, van het aanbod van haartransplantaties? Nou krijg je ook aanbiedingen. Ga bijvoorbeeld naar Istanbul. Er zijn veel meer plekken waar je naartoe kunt. Istanbul is het walhalla van de haartransplanteurs. Wat adviseert u mensen die kaal zijn en denken van... tja, dat bespaart me wel een hoop geld, want in Nederland is het niet goedkoop. Nee, het is niet goedkoop. Dat klopt, het is niet goedkoop. Istanbul is zonder meer goedkoper, maar je krijgt wel wat anders. Okay. En de vraag is of je met een driewieler tevreden bent of met een Rolls Royce. En dat zal iedereen voor zichzelf moeten uitmaken. Want er komen hier ook mensen op het spreekuur die zich ergens hebben laten transplanteren. En dat je denkt, nou, dan denk ik dat ik liever een kaal hoofd had gehouden. En dat is natuurlijk ook, en dat bijwerk is natuurlijk veel moeilijker dan het in één keer goed doen. Dus u zou adviseren mensen die hierover denken van... poeh, ik vind het duur, spaar nog 1 of 2 jaar door. Dat zou ik wel zeggen, ja. Bijna 3 weken geleden waren we in Amsterdam bij de behandeling van Kimo. André Pakala, een Noorse man die al heel jong kaal geworden was. We hebben gekeken bij zijn behandeling. Ik zoek nu contact met hem via Skype. We moesten kijken hoe het een paar weken later met hem gaat. Hello there. Hello. Hi Kimo, you look great. How are you doing? I'm fine. The recovery process was extraordinarily fast, So how is the hair? Yeah, it's fine. There's quite a big improvement already. And the recovery after the treatment, it was quick? Yeah, it was really quick. My donor area started to grow already during the procedure itself, so that was quite amazing. And I didn't have any scalp in my donor area almost the same day, so I was quite shocked about that. So looking back on the whole process, would you recommend it to other people as well? Yeah, definitely. I would absolutely do that because of the end result, and the whole procedure was very professionally done, and it's very nice people there. So. Well, thank you very much and good luck to you. No problem. Thank you. Bye-bye. Take care. Same to you. Bye. Volgende week volgen we de behandeling van autocoureur Xavier Maassen en spreken we Laura die haar haar gewoon weer naar achteren kan dragen, zoals alle andere meisjes van haar leeftijd. Aflevering gemist? Ga naar rtlxl.nl. Dit programma werd mede mogelijk gemaakt door Hair Science Institute.